Hield iets vaker loeken woningbouwcorporaties hadden waarom uit Lietse Dwarpen. Want door de crisis is er minder yield te bestegen. Elkien had deze week witte litten dat ze in de gemeente Littense-Radiel geen nieuwe hierwenten meer bouwen. En een gruttel bestaande huizen verkeerpje. Toch investeert Accolade nog wel in Lietse Dwarpen. Maar er wordt wel onderscheid maken. We merken dat het per dorp heel erg verschilt. Een aantal dorpen in de gemeente die zijn heel populair. Of bij Forense, of het is vlak bij Drachten. Voorziening heeft vaak mee te maken. Maar we hebben natuurlijk ook hele kleine dorpen. En zoals de Tieke. En ja, dan merk je toch dat mensen daar heel graag gewoon willen wonen. Maar mensen die er niet vandaan komen, die kiezen daar niet zo snel voor. Dus dat is een dorp waar je dus anders naar kijkt dan. Deze wenten binnen van de medie in Boerenburgum opleveren. De 4 keerwenten binnen al verkocht. En van de alve sociale hierwenten binnen er ekkeld zien verhierd. De bewoners waren er nou een paar weken. We wonen hier al in het dorp, in Boerenburgum. En toen jerden we dat dit vrij kwam, althans dit bouwd worden. Nou, toen hebben we hier eens vereenskreun. Wat had dus in het dorp, iedereen kent me kwam er wat meer sociale controle. Waarom je heen? De mentaliteit in Boerenburgum, dat beviel ons wel. En in de andere dorpen iets minder mee. We zijn hartstikke blij dat hier nou een supermarkt is. Hij is die voetballerij, hij is hier, we hebben hier een snackbar, we hebben een goede bakker hier. Nou, en we hebben ook het dwarpshoes weer van alles wat er beleven is. Toch maakt ik Accolade goed om de centen denken. En dat betekent oorzaken van als een periolien. Wij zijn wel slimmer bezig met hoe we woningen kopen. We hebben van tevoren bedacht wat we ongeveer willen hebben. Maar we hebben niet alles precies vastgelegd. Dat was in het verleden wel vaak gedaan. Dus dan had je precies het plaatje en zo moet het eruit zien. En wat we nu doen, is we vragen dan bijvoorbeeld 5 aannemers van maak hier een prijs voor en een product. Nou, dan komt dan eigenlijk de beste prijs-kwaliteitsverhouding uit. Het komende jaar zal er meer bouwd worden in Boerenburgum. Zo bouwt woningbouwcorporatie Woon Friesland daar nog 28 wenten.